Hey, dag Koen. Goedemorgen Marleen. Hey, fijn u te zien. We zijn hier in de Warandeputten en je kent deze streek hier een beetje. Dus ik ben heel blij dat je hier met mij wilt meelopen, want ik zou het eigenlijk graag eens hebben met u over mindfulrunning. Helemaal goed. Ja? Ja. Wat gaan we doen dan binnen? Een klein beetje lopen? Wat opwarmen? Perfect. En lopen? Kom maar mee. Oké, merci. Koen, ik ben eigenlijk eens heel nieuwsgierig. Mindful running voor u, wat betekent dat eigenlijk? Goh, voor mij is dat iets die eigenlijk heel onbewust gegroeid is. Dus ik ben eigenlijk niet specifiek begonnen met mindful running. Maar natuurlijk, dat is iets die groeit. Je groeit daar ook in als atleet, als mens. Dus voor mij is dat iets die wel heel belangrijk is. Ik gebruik het om... ik ben iemand die heel graag loopt, dus ik zie altijd het positieve in van rondom mij. Dus ik ben altijd bezig met wat gebeurt er rond mij, van de natuur, van de omgeving. Ja. Blij dat we dat kunnen doen. Dus dankbaar voor alles wat dat er eigenlijk rondom mij gebeurt en dat ik kan doen wat ik graag doe. Als je dat dan nog professioneel kan doen, nog zoveel te beter. Dus voor mij zijn dat wel belangrijke dingen om mee bezig te zijn tijdens het lopen. Het lopen gebruik ik ook om... om nieuwe ideeën, om mijn lessen op een rijtje te zetten, mijn planning te maken, macroplanning, microplanning. Dus dat zijn allemaal dingen die wel belangrijk zijn. Dus ik ben sowieso al heel veel bezig met de mind en het lopen. Dus die mindful running is daar wel een belangrijk stuk van. Ja. Ja. Als je dan aan het lopen bent, hoe doe je dat dan eigenlijk? Welke technieken pas je toe of hoe pak je dat aan? Goh, op welke manier doe ik dat dan? Ik heb daar geen speciale lessen of stappenplannen voor gevolgd. Maar ik probeer als ik aan het lopen ben, ik herinner me daar een voorbeeld nog altijd goed van de Berlijn Marathon in 2015. Ja. Dus mijn tweede marathon waar ik me wou kwalificeren voor mijn eerste Olympische Spelen. Had ik mijn bidon laten vallen, was ik teruggekeerd, was ik uit de groep gevallen. En in plaats van mij druk te maken, dat ik zei van... ik zit hier nu 100 meter achter de groep. Ik zou eigenlijk in die groep moeten zitten. In plaats van te panikeren, dan ben ik eigenlijk gewoon positief beginnen nadenken. Dan de zon scheen, dan denk ik, zie mij hier nu een keer lopen. De zon straalt op mijn snoet, zo van die dingen. En dan ben ik eigenlijk in een 2-3 kilometer, zonder me echt zorgen te maken en me druk te maken, terug kunnen aansluiten in de groep. Dus voor mij is dat eigenlijk het eerste grote voorbeeld van mindful running tijdens de wedstrijd. Door me gewoon geen zorgen te maken, geen stress rond het feit wat er gebeurd was, maar echt gewoon genieten. En ik zeg, voor mij was de zon dan ook ik zag mezelf als een zonnepaneel eigenlijk, die alle energie van de zon opnam. Ja, ja. Dus dat zijn misschien rare dingen, maar dat zijn dingen die, kleine dingen die je wel vooruit kunnen helpen. Zeker, zeker. En die in de plaats van over het negatieve na te denken, u direct een positieve vibe geven. En voor mij is dat wel een stukje van mindful running, zonder dat ik daar echt... ik heb het al gezegd, specifieke lessen heb voor gevolgd, maar het is een proces die gegroeid is en ik probeer altijd zoveel mogelijk positief te zien. Ja, dus je zit er wel bewust van eigenlijk, hè? Dat je zulke dingen bewust inzet. En wanneer doe je dat dan? Is dat dan typisch als je stress hebt of is dat... Misschien niet. Het is nu een voorbeeld dat ik gaf van op een moment waar ik vroeger wel heel veel enorme stress in een stresssituatie zou terechtgekomen zijn. Maar ik gebruik dat ook gewoon op training. Dus als ik aan het trainen ben, soms, ik ben iemand die heel vaak alleen traint. Ik denk dat ik 95% van al mijn trainingen doe ik alleen. Dus dat is wel heel veel. Dus heb je heel veel tijd om na te denken. En als je altijd maar over het negatieve of over... geen plezante dingen nadenkt, dan duurt zo'n training wel lang. Dus dan probeer ik echt over leuke dingen na te denken. Ik heb het ook al gezegd, planning uitwerken, nieuwe dingen, reflecteren. Dat zijn allemaal dingen dat ik doe terwijl ik loop. Dus ik denk dat allemaal wel een beetje gecatalogeerd kan worden onder mindful running. Dus als atleet moet je trainingen, inrichten, aanpakken, coördineren. Welke meerwaarde vind je dat je mindful running dan aan je trainingen zelf geeft? Ja, de grote meerwaarde is me goed in mijn vel voelen natuurlijk. Ja. Ik denk dat dat wel belangrijk is. Ik denk als ik thuis ben, ben ik altijd heel druk bezig. Het is altijd heel druk. Ja, twee kindjes. Ik doe ook nog een masterstudies bij nu. Dus ik heb ook een vrouw die ik nog aandacht moet geven. Dus ik ben met altijd heel veel bezig en ik vind dat leuk. En op het moment dat ik dat kan gaan lopen, heb ik dan echt... Want thuis kan ik zo niet aan tafel zitten en denken... Wel, ik ga nu een keer een half uur hier zitten en nadenken van hoe ga ik de toekomst invullen. Ja. Dat is heel moeilijk, maar als ik mijn loopschoen aantrek en het is mooi weer buiten, of
mag zelfs regenen, doet er eigenlijk niet toe. Als ik dan eigenlijk ja, kan gaan lopen en over die dingen nadenken, geeft me dat precies verse zuurstof in mijn hersenen. En ja, ja, een goed gevoel om over na te denken. En goede plannen komen als je gelukkig voelt. Dus ja, het is de combinatie waardoor dat er wel altijd leuke plannen uitkomen. Ja, amai. Serieuze meerwaarde. Ja. Koen, ik hoorde u daar straks zeggen over gelukkig zijn en je goed voelen en genieten van het lopen en zo. Heel fijn bij Mindful Running. Dus ik ben eigenlijk ook eens benieuwd om te horen, runner's high, beleef jij dat? Wat is dat voor u? Heel nieuwsgierig. Ja, runner's high is een woord dat je heel vaak hoort terugkomen, maar ik gebruik het eigenlijk heel weinig. Okay. Sowieso heb ik er wel ervaring mee, maar ik ga daar nu niet direct runner's high woord op plakken. Dus dat is ook eigenlijk niet iets waar je zo echt mee bezighoudt en als je zit te streven en zo dingen doet voor dat te bereiken? Bij mij is dat niet persoonlijk iets waar ik echt naar streef. Als ik zeg van ik ga nu 20 kilometer gaan lopen, dat ik denk van het doel van vandaag is runner's high bereiken. Dat niet, maar ik denk wel sowieso dat je dat voelt en meemaakt. En denk je dat het als loper, die dan meer en meer gaat gaan genieten van het lopen en dat allemaal cool vindt en ook altijd maar verder afstanden doet of sneller, dat er toch een risico is dat je door dat zo wat verslavend is nu, hè? Runner's high, dat klinkt ook allemaal zo fantastisch dat je daar eigenlijk, of als je dat een keer beleefd hebt, dat je er te veel naartoe op zoek blijft, zo. Is dat een risico? Of, Dat misschien inderdaad wel voor andere mensen een risico kan zijn. Voor mij zeker niet, omdat ik daar niet bewust naar op zoek ben. Ja. Maar als je inderdaad heel wat mensen hoort, die zijn daarover bezig, die willen er echt naar op zoek, naar die kick, naar die runner's high. En ja, misschien wel, maar ja, voor iedereen is dat anders en dat is heel persoonlijk. Je zult toch ook wel training hebben waarbij dat je slecht voelt en dat het niet goed gaat en dat je eigenlijk bij wijze van spreken ongelukkig voelt. Had je dan niet gaan zeggen, ja, ik moet hier mijn dingen inzetten om mij gelukkig te voelen? Of hoe gaat dat dan? Ja, toch wel. Als ik zo voel op training dat niet goed draait of dat ik me niet lekker in mijn vel voel, dan probeer ik die gedachte echt wel weg te denken. Of als ik nu denk aan een wedstrijd, als ik bijvoorbeeld krampen krijg, in de plaats van te denken van oh, ik heb krampen in mijn kuit of ik heb krampen in mijn hamstring of zo, dan probeer ik gewoon een soort mantra, een soort klank eigenlijk, dat ik eigenlijk gewoon constant dat woord herhaal, bijvoorbeeld push, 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 en dan heb ik geen plaats en tijd meer om te denken aan krampen, krampen, krampen. Nee, dan denk ik gewoon push, push, push. En dan vergeet ik die krampen precies, bij manier van spreken. Ja. Dus dat is denk ik ook wel een manier om daar mentaal mee om te gaan. Ja, maar ik hoor het u graag zeggen dat het iets is dat je beleeft, maar dat het niet echt iets is dat een doel is natuurlijk. Hè? Nee, en denk je dat de gesprekken die we nu gehad hebben over mindful running, dus de zaken die je opgenoemd hebt, dat je zo inzet, dat die zo de kans verhogen dat je die gelukkige, die mooie ervaring zo beleeft? Ja, dat denk ik wel. Sowieso, mindful running brengt veel positivisme met zich mee. Ja. En ik denk, als je aan die runner's high wil geraken, dat je toch wel een beetje positief in het leven of in je trainingen moet zetten. Ja. Dus zou jij dan ook mindful running aanraden aan andere mensen zelf? Ja, ik denk het wel. Ik denk dat er niemand ongelukkig wil zijn en ongelukkig wil sporten. Ik denk dat iedereen gaat sporten om te ontspannen en gelukkig te zijn. Dus ik denk dat mindful running daar zeker wel een meerwaarde in kan zijn om dat gevoel te bereiken. Of toch tenminste daar de juiste weg in te slaan om je goed te voelen na de training. Zou je zelf ooit andere mensen willen of kunnen helpen om zo iemand die zegt, ja, ik weet niet hoe ik dat moet doen en ik vind lopen niet leuk, kun je mij eens niet helpen? Ik denk dat ik daar momenteel niet geschoold genoeg voor ben om mensen daarin te helpen. Ik heb natuurlijk mijn eigen ervaring die ik altijd wel wil delen. Ik ben heel bereikbaar, dus ik krijg daar heel veel vragen over. Daar wil ik mensen ook altijd bij helpen, maar ik ben daar niet voor opgeleid momenteel. Ik heb ook wel weinig tijd, maar misschien in de toekomst, wie weet, is dat wel iets waar ik heel hard mee bezig ben. Ja, persoonlijk vind ik wel, ik heb een paar van uw posts op Instagram gezien toen je uw training in Afrika aan het doen was, voor Tokio. Ja. En de dingen dat je daar post zijn eigenlijk al, ja, als je dat leest, dan word je eigenlijk al geïnspireerd. Dat is eigenlijk al een klein beetje op delen en doen dat je op die manier doet. Ja, ik vind dat wel. En
Misschien een vraag van mij naar jou toe. Hoe ben je eigenlijk bij Mindful Running terechtgekomen? Ah ja, ik heb eigenlijk de hele tijd in het buitenland gewoond. En bij het terugkomen in de Druivenstreek in Goeilaar terechtgekomen. Dus je kent daar dan niemand. En het Sonjenoud is daar ook. En ik ben eigenlijk beginnen trailrunnen ontdekken. En heel veel alleen gaan lopen. En dan ja, de natuur en zo. Hè. Ik doe dat graag en gewoon. Ja, meer en meer lopen, langer lopen. Dus trailrunning was dan eigenlijk, maar dat is onbewust, hè. Dat is lekker dat je zegt, je voelt je goed, je voelt je gelukkig, het voedt je en zo. En de concrete aanleiding was dan eigenlijk de mama's aan de schoolpoort, hè, met de kinderen die dan zeggen, waar loop jij? En die dan eens meegaan met u. En dan, hoe doe jij dat eigenlijk? Dat is like, zo gemakkelijk voor u. En je bent like, altijd blij als je loopt en zo. En ik kon eigenlijk niet antwoorden. Ik dacht, ja. Gewoon zo. En een beetje uit frustratie. Zo van, ja, ik wou ook zo tips geven en helpen. En ik wist eigenlijk niet wat ik dat moet doen. En dan ben ik zo eigenlijk wel op onderzoek gegaan. Van, ja, misschien moet ik eens iets zoeken voor zo instructeurles te doen rondlopen. Maar ik dacht nog heel fysisch toen. Hè, benen en armen en zo. En dan ja, op Mindful Running gebotst. Gewoon op internet. En dan dacht ik, hey, dat ziet er wel leuk uit. Pure nieuwsgierigheid. En dan die opleiding gevolgd. En daar eigenlijk, ja... echt ook wel technieken zo van mindfulness en ademhaling en ja, hoe dat je bewust met je lichaam omgaat. En dan ja, de 10 stappen in het boek zijn er een basis van. En omdat ik dan zelf heel graag lange afstanden loop, heb ik dat dan zo ja, proberen combineren. Zo van, ja, hoe kan dat mindful runnen nu helpen met langere afstanden te lopen? En dan zo ja, van het een is het ander gekomen. Amai, En een beetje een nieuwe wereld open gaan.